De meeste mensen hebben ze in de buik, vlinders. Maar de meeste vlinders vliegen gewoon buiten. Alleen dat wordt er steeds minder en dat is zorgelijk. De vraag is, hoe zorgelijk is dat? Daarvoor moet er worden gemeten en dat gebeurt. Toch Daan, waarom is dat meten nou zo belangrijk? Ja, we lezen steeds vaker in de kranten inderdaad dat het slecht gaat met de insecten en slecht gaat met de vlinders. Maar het is ook belangrijk om te weten van waar komt die informatie vandaan. En daarom heeft de Vlinderstichting een meetnet uitgerold. En er wordt op heel veel plekken in Nederland, 1300, worden door vrijwilligers worden er wekelijks vlinders geteld. En met die data, die gaat naar het CBS, wordt dan gekeken wat voor trends er zijn. Dus gaat het goed met bepaalde vlindersoorten, gaat het minder goed met bepaalde vlindersoorten. En die data gaat naar de overheid en naar Europa. En daar kunnen we ons, hopelijk ons natuurbeleid dan een beetje op aanpassen. Ja, en jullie steken daarom de weg over van jullie werkplek uit om hier te gaan tellen. Klopt, ja. En we hebben 3 routes hebben we uitgezet rondom kantoor, van elk een half uurtje. Zullen we de eerste maar nemen dan? Ja, dat gaan we doen. Ja. Nou, het is nogal gevaarlijk gedaan, dat vlinder tellen. Nu is een heel slecht jaar. Ik begrijp nog slechter dan vorig jaar, wat al het slechtste vlinderjaar was ooit. Ja. Hoe zorgelijk is het allemaal? Hoe slecht gaat het met die vlinder? Het gaat echt heel slecht. Ja, dat is, ik kan het eigenlijk niet mooier maken dan dat. En dat wordt eigenlijk sinds 1990 al gemeten. En je ziet dat in 1990 werden er gemiddeld 2,5 keer zoveel vlinders waargenomen op de routes dan nu. Wat is de reden? Komt dat door? Ja, enerzijds steeds meer weersextremen. Hè. Dus we hebben nu een heel nat voorjaar gehad. Maar je zag eigenlijk de voorgaande zomers dat die juist heel droog waren. Minder bloemen. Stikstof speelt er natuurlijk ook een rol in. Ja, dat zijn wel de dingen, de factoren die daarin meespelen. Ja. Ja. Nou ja, en hoe wordt er dan gemeten? En gewoon simpel kijken? Simpel kijken. Iedere week loop je diezelfde route. Ja, zo krijg je waardevolle en betrouwbare data. Dus je moet niet iedere keer een andere route gaan lopen. Heb je daar een verrekijker voor nodig om te zien wat voor vlinder dat is? Nou, bij deze niet inderdaad, maar bij sommige wel. Met name die witjes, die lijken nogal veel op elkaar. En dat is een landkaart, hè? Die zwarte zie ik. Ja. Wat kleur heeft? Is dat zwart? Is dat, Ja, landkaartje is een zomergeneratie. Dat is wel een bijzondere vlinder trouwens inderdaad. De voorjaarsgeneratie die is oranje. En de zomergeneratie die is zwart met die witte strepen erop. En ze noemen hem landkaartje omdat de onderkant van de vleugel lijkt een beetje op een landkaart. Dit wordt genoteerd. Moet je nog met dingen rekening houden? Moet je nog meerdere zaken noteren? Wat moet je allemaal op Je moet opschrijven? eigenlijk zoveel mogelijk data noteren. Dus inderdaad de soorten. Vroeger ging dat op papier. Tegenwoordig kan dat via een app. En ze vragen de temperatuur, de hoeveelheid bewolking. Het waait best wel hard, dus dat is zeker windkracht 3. En bewolking gaat in achtste delen. Dus zeg maar Robert, ik denk 6 achtste toch wel? 5 achtste. Ja, 5/8. Ja, 5 achtste. En dan gaan we naar het telprogramma, zeg maar. Dus we hebben nu, staan we op sectie 2. Op sectie 1 hebben we helaas geen vlinders gezien net. Nee. We hebben nu op sectie 2, hier bij het koninginnenkruid, watermunt. Dat zijn toch echt wel nectarplanten voor die vlinders. En dan zie je meteen een landkaartje en een klein koolwitje. Dus die kunnen we dan zo invullen, een klein koolwitje. Het zou een scheefbloemwitje kunnen zijn. Het zou een... Een scheefbloemwitje kunnen zijn. Oké. Dus ik heb er even een foto van gemaakt en dan ga ik straks, als we terug zijn, kan ik even kijken. Komt die nog, er komt nog een krijg je gezelschap zelfs. Oké. Eigenlijk zorg je hier met begrazingsbeheer dat je altijd op plekken bloemen hebt staan. En dat maakt het voor die vlinders juist weer super interessant. Ja, voor de algemene vlindersoort. Hè? Maar Ja. jullie beheren ook voor speciale soorten, begrijp ik. Zeker, ja, we hebben hier niet specifiek voor bepaalde soorten vlinderbeheer. Maar bijvoorbeeld in het Weerterbos, daar heb je echt specifieke zeldzame soorten die ook Europese bescherming genieten. En daar heb je echt specifiek dat vlinderbeheer wat we daar uitvoeren met vrijwilligers. Ja. Nou, de pauze zit erop. Was het een goed rondje? Nou, vooral voor augustus valt het toch wel een beetje tegen, 5 soorten. Ja. Dus je had meer verwacht. Nou ja, het is een slecht vlinderjaar, dus dat weten we. Maar stiekem hoop je altijd op meer. Ja. Maar ja, we hebben wel lekker gewandeld. Zo is dat, ja.